De volgende oefening is bedoeld om meer controle te krijgen over je swingtempo. Een goed swingtempo heb je namelijk nodig om op grote afstanden de green te raken of misschien wel dicht bij de pin te komen. Bij de volgende oefening heb je een volle man met ballen nodig. Ik heb mijn sandwedge, mijn pitching wedge, mijn ijzeren 8 en mijn ijzeren 6. Ik start met een doel op 75 meter en ik sla met iedere club 5 ballen naar het doel op 75 meter. Vervolgens pak ik een doel op 100 meter. Ik gebruik weer alle 4 de clubs, maar mocht je het niet meer kunnen halen met je sandwedge, vervalt die club en doe je het alleen met je pitching wedge, je 8 en je 6. Vervolgens herhaal je de oefening voor de laatste keer op 125 meter. Je zal op die manier moeten variëren met je swingsnelheden en zo krijg jij meer controle over je afstanden. Ik zal beginnen met de sandwedge op 75 meter. Ik pak nu mijn pitching wedge en ik zal duidelijk een rustigere swing moeten maken om die 75 meter te slaan en niet te ver te gaan. Nu komt mijn ijzeren 8. En als laatste mijn ijzeren 6. Dit herhaal je dus bij de 100 meter en de 125 meter. En als je de afstanden niet meer kan halen met de korte clubs, vervallen die gewoon. Maar je gaat door met de langere clubs waar je wel die afstand mee kan halen. Heel veel succes met oefenen.